een vlog uit Bujumbura. We zijn vertrokken vanuit Goma afgelopen week, omdat we een hele intense periode achter de rug hebben gehad. Er wordt veel gevochten net buiten Goma tussen de rebellengroep M23 en het Congolese leger. En ja, wij waren eigenlijk continu aan het afwegen van, kunnen we hier nog blijven? Moeten we vertrekken? We zijn natuurlijk een gezin met kinderen en ja, elke dag ook kijken van, kunnen we de kinderen nog veilig naar school brengen? Er kwamen elke dag ook gevechtshelikopters over ons huis vliegen. Nou, afgelopen week toen waren de rebellen op 20 kilometer van onze stad en ja, toen voelden we ons niet veilig meer. Dus toen hebben we besloten om naar Bujumbura te gaan en daar zijn we nu. Eerder dit jaar heeft M23 de grensstad Bunagana ingenomen in Congo bij de Oegandese grens. Daarna is het relatief rustig gebleven. En eigenlijk sinds eind oktober zijn de gevechten weer opgeleid en is de M23 naar Goma toe gaan oprukken. Bepaalde plekken daar ingenomen die strategisch zijn ten noorden van Goma. En nu zitten ze dus zo'n 20 kilometer van Goma af. Je kan je voorstellen dat alle mensen die in die dorpen woonden zich niet meer veilig voelden. En sinds eind oktober zijn er volgens de VN 188.000 vluchtelingen naar Goma toegekomen, naar de buitenwijken. En ik was laatst bij zo'n vluchtelingenkamp. En het is echt heftig om ja, daar te zien hoe mensen leven. Het is, ze hebben een soort hutjes gemaakt van takken die ze als boog hebben neergezet. En daar zijn, ja, voor de mensen die een zeil hebben daar een zeil overheen gedaan. Sommige mensen alleen maar een muggennet, terwijl het regenseizoen is en het elke dag aan het regenen is. Ja, echt gezinnen die met hun kinderen daar zijn gekomen. Ja, onder die kinderen zijn er dus ook zo'n 4000 kinderen die onderweg hun ouders kwijt zijn geraakt. En wat zijn nu de verwachtingen van wat er verder gaat gebeuren? Nou, het is onduidelijk. Het is of de M23 wordt teruggedrongen en uiteindelijk overwonnen. Of ze gaan de stad aanvallen en de stad innemen. Dus we hopen van harte dat dat sowieso niet gaat gebeuren. Maar we weten het gewoon niet. Het is gewoon echt eventjes spannend en afwachten. Ja, wij zitten nu hier. Het was echt wel een hele lastige beslissing om weg te gaan. Want we laten natuurlijk heel veel mensen achter die we kennen en onze projecten. En ja, voor de meiden was het ook wel eventjes lastig om hun vriendinnen achter te laten en school. Nou, in zo'n situatie hebben we geleerd dat je alle documenten al op orde moet hebben. Dus we hadden al alles eigenlijk al klaarstaan en waren een soort van ja, halvo in de modus van, gaan we vandaag vertrekken of niet? En op een gegeven moment neem je natuurlijk de beslissing. Met een ja, toch wel lastige beslissing ook. Toen zijn we gegaan, dus we zijn via Goma de Rwanda ingereden en vanuit Rwanda helemaal naar beneden naar Burundi gereden. Het was 9 uur in de auto, dus nog best wel een eindje, maar het is echt een hele mooie route. 2 grensposten ook. En hoe gaat het nu verder met de projecten? Een van de vervelende dingen is dat de M23 dus plekken heeft ingenomen ten noorden van Goma waar heel veel voedsel normaal vandaan komt. Ja. Dus we zagen al de voedselprijzen door de wereldwijde ontwikkelingen stijgen, maar nu ook gewoon door de lokale oorlog. We hebben gelukkig wat extra voedsel kunnen inslaan een week geleden. Ja, we zien nu zelfs dat sommige voedsel gewoon helemaal niet meer leverbaar is, omdat dat uit die gebieden komt. Dus ja, dat is echt lastig. Tomaten waren in één keer 5 keer zo duur. Maar de jongens blijven in Goma. Het Tumaini-huis is op een plek waar het relatief veilig is en waar we niet verwachten dat er gevochten wordt. En de staf is daar, die zorgen voor de jongens, dus die zitten op een goede plek. Ze zijn in goede handen. Ja, dus de andere projecten die lopen eigenlijk tot nu toe gewoon door. Het voedselprogramma, maar ook het Esther-project loopt nog door. En de school in Mugunga is gelukkig nog open. Heel belangrijk ook in deze tijden met zoveel onrust. Ik kan me voorstellen dat dit verhaal je raakt. Over de vluchtelingen. Ja. We willen samen met een journal bij een bepaald vluchtelingenkamp waar weinig hulp is, voedselpakketten brengen, schoon drinkwater, zeep en levensmiddelen die er nodig zijn. En ook voor het Tumaini-huis en het voedselprogramma kunnen we enorm goed jullie hulp gebruiken. Dus als je wilt overwegen om een gift over te maken naar ons, dan zijn we er heel erg dankbaar voor. We houden jullie op de hoogte. Dankjewel. Doei!